man, this is already cool, man. I like it. Echt dat ding! Hop, hop, hop. Rustig, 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 rustig. We're now entering the Mount Kenya slopes. We hope to develop a new experience here. That is horse patrolling with rangers. We hebben heel wat conservancies gezien en één ding wat ze allemaal gemeen hebben, dat zijn rangers. Rangers om de natuur en de wildlife te beschermen. Wat helaas heel erg nodig is, want er is onder andere een groeiende vraag vanuit Zuidoost-Azië en China naar de ivoor van een olifant. Deze moeten beschermd worden, olifanten, maar ook, en dat verwacht je misschien niet, bushmeat. En ook de bossen die moeten beschermd worden, want grote bomen kunnen fungeren als brand- of timmerhout. We zijn hier bij de Mount Kenya Patrol van Mount Kenya Trust. Dit is een conservatie die zich inzet voor het behoud van de natuur en het wildlife op Mount Kenya. En we gaan met de mannen patrouilleren op paarden over de berg en kijken hoe hun werk eruit ziet. Maar eerst vertelt ranger Gabriel alle ins en outs over het reilen en zeilen van deze job. How are you? I'm fine, thanks. Good. I'm Charles. Yes, I'm Gabriel. Gabriel, nice to meet you. Tell me, who are you and what do you do? I work in Mount Kenya Trust as a ranger. As a ranger? Yeah, in horse patrol team. What does a day in the life of a ranger look like? Very early in the morning, 6, we wake up to go to the forest to check the illegal activities like logging, like timbering cuttings, charcoal burning, or who poachers who killed some elephants or other meat users. When was the last time you had an encounterment with a poacher? Even 2 weeks ago, they are poaching eland. What do you like most about your job? Just looking at the horse is the best thing because I know if I don't have horse, I don't patrol. Oh yeah. So I love the horse very much. Yeah. Cool. Now let's go on a patrol. Past niet. We don't have to get down just to get it on. You know how to use my body. Waanzinnig mooi. Een soort sprookjesachtig bos. Mysterieus, maar wel heel mooi. Moet je al die bomen om ons heen zien. Hoe groen het gras is. Heel even een belangrijke noot. Dit is dus geen activiteit die je normaal kan boeken. Weet je, we zijn in contact gekomen met deze rangers. En zij wilden ons dit 1 keer aanbieden. Om te kijken of dit iets is waarmee ze inkomsten kunnen gaan werven. Het is gewoon nog nooit gedaan door een bunch of Mzungus. Waanzinnig, we rijden nu de Moorlands op. We hadden net even een discussie wat nou Moorlands ook weer zijn, maar ik geloof dat het gewoon het gebied is net boven de bosgrens. Super mooi, hè? Daar verderop heb je een vlakke berg en daaronder ligt Wutundu, een log cabin, een hele mooie blokhut. En daar heeft Prins William Kate ten huwelijk gevraagd. It's a little bit scary, want we gaan een drone shotje maken, maar die paarden die raken daar wel een beetje van op hol. Echt dat ding! Hop, hop, hop. Rustig, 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 rustig. De drone komt iets te dichtbij. Shh. We zijn er weer. Hello. Yeah, it was very nice. Yeah, great experience. That's good then. Thank you, my friend. See you. Hello, Mr. Sir. Hello. How are you? I'm fine. I'm Julius. I'm Charles. Yes. Nice to meet you. Hao wakubwa. Tukaona hata sisi tutaanza hiyo kazi. They catch me and they send me to the Timor police station. Nikaona afadhali nikae kuziua. Okay. Thanks, sir. Okay, thank you. Okay, thanks. Nice, thanks man. Keep it going. Vond je dit een leuke video? Klik dan hier door naar de volgende. Wil je een ander land zien, een andere serie? Klik dan daar. Vergeet niet te subscriben. Hier kun je naar de wedstrijd gaan. Safari Gemma. Hope to see you soon in Africa.